Winkels en kappers eindelijk weer open. Het is woensdag 3 maart. Dit is Zeeland Nu. Alleen op afspraak binnenlopen. Militaire oefening op de Badse Brug. En Lotte kan het zelf nog nauwelijks geloven. Goedenavond. Eindelijk weer eens naar de kapper of op afspraak naar je favoriete winkel. Het is vanaf vandaag weer mogelijk. En vooral om die knip- of verfbuurt zaten veel mensen te springen. Deze mensen waren vanmorgen heel gelukkig. Als eerste wisten ze een afspraak te bemachtigen bij deze kapper in Zuiddorpen. Ik was heel blij dat ze weer open mochten, ja zeker. Gewoon lekker weer even relaxen, je haar weer lekker knippen, verven vooral. Dat was bij mij altijd een dingetje. Ik erger me enorm aan mijn grijze haar altijd. Dus gewoon zalig, ja. Heeft u ook zelf een beetje gerommeld aan uw haar? Ja, ik heb het 2 keer tussendoor zelf geverfd. Mijn dochter doet dat dan. Maar ja, het is toch altijd maar een beetje rommelen natuurlijk, hè. Gewoon heerlijk je ding weer kunnen doen. Ja, dat is echt super. Geen idee dat dit ook weer al 11 weken is geleden hoor. Het is echt wel heel raar. De afgelopen weken stond de telefoon hier roodgloeiend. Om alle mensen te helpen die letterlijk met hun handen in het haar zitten, gaan ze hier de komende 2 weken volle bak aan de slag. Die meiden die bij mij werken, die hebben allemaal gezegd we komen fulltime werken, meer als fulltime. En dat is gewoon super fijn. En we zijn vanavond langer open, we zijn donderdag langer open, vrijdag, zaterdag zijn we langer open. We zijn eigenlijk elke dag paraat. Ik kom best wel frequent, om de 3 weken. Ik heb donker haar en ik heb snel uitgroei. Dus om de 3 weken laat ik die uitgroei dan behandelen. Je kijkt toch iedere dag wel in die spiegel een aantal keren. En dan wil je ook wat leuks zien? En dan wil je ook wat leuks zien. En je hebt nog een partner thuis en kinderen thuis. Als het gewoon alleen al geknipt is, er zit nog geen kleurtje in, dan is het toch gelijk een heel ander gezicht. En mensen worden daar blij van. Dat geeft een gelukshormoon af. Als je haar goed zit, dan kan je nog rare kleren aan hebben. Maar als je haar maar goed zit... Al is het alleen maar om met die frisse koep naar de winkel te gaan. Goedemorgen. Hoi. Want dat mag vanaf vandaag ook weer, al is het op afspraak. Ik stond het vanochtend ook zo vrolijk op. Echt, ik heb weer zin om naar de winkel te gaan. Echt zo fijn om die deuren gewoon weer open te gooien. En dat de mensen binnen mogen komen. Dat vooral. Oh Corine, ik vind het zo heerlijk om weer te snuffelen en het weer aan te kunnen raken. Ik kom hier normaal gesproken gewoon een paar keer in de week. Soms alleen om een koffietje te drinken, maar meestal omdat ik toch even servetjes nodig heb. Of kaarsen, of iets leuks, een cadeautje, noem maar op. En ik ben geen online koper, want shoppen is voor mij bezigheid. Zo. Er mogen maximaal 2 mensen tegelijk de winkel bezoeken. Dat is een mooi begin, maar de eigenaresse hoopt dat ze snel weer voor iedereen open mag. Dit is niet het echte winkelen. Op afspraak is sowieso al een drempel. Want nu voel je je bijna verplicht om iets te gaan te moeten kopen. Terwijl winkelen is, je gaat lekker naar binnen. Je gaat kijken wat er is. Maar het is wel een begin in ieder geval. Mensen van hier, en ik merk het nu zelf ook. De aanvragen beginnen nu wel te komen. Ja, ik ben zo blij. Ik ook. Fijn dat je er was. Een opmerkelijk gezicht militairen die over de boog van de Badse Brug bij Rilland liepen. Om er aan de andere kant weer vanaf te zeilen. Het hoort bij een militaire oefening van de Koninklijke Militaire School Luchtmacht in Woensdrecht. Het is een ideale locatie. Zeeland als achtertuin van de vliegbasis is sowieso ideaal. We oefenen hier veel. Deze brug is relatief in de luwte en biedt ruimte om veilig te kunnen werken. En het is een prachtlocatie om te kunnen klimmen en in een later stadium van de brug te afzeilen in boten. De oefening eindigt met een roeitocht naar de Speelmansplaten bij Tolen. En daar vandaan vertrekt de groep over de weg naar de vliegbasis in Woensdrecht. Er is gisteravond geen olie gelekt uit de 230 meter lange tanker die vastliep op de Westerschelde, ter hoogte van Waarden, dat meldt Rijkswaterstaat. Het schip voer vanuit Antwerpen richting Vlissingen toen het stuurloos werd en de kapitein gooide erop het anker uit. Sleeboten hebben de olietanker naar ankerplaats Everingen gebracht, waar het mankement is bekeken. Zeeland is een interessante provincie voor de komst van de eerste groene waterstoffabriek. Dat bleek vanmiddag tijdens het Zeeuwse energiedebat dat online werd gehouden. Zeeland wil als eerste een zogeheten electrolyzer hebben die waterstof kan maken met behulp van stroom van windparken. Maar er zijn ook andere regio's in de race. Ik zou zeggen, laten we er een wedstrijdje van maken. Want als ik met Groningen praat, willen ze er ook de eerste grote electrolyzer neerzetten.
En Tata die heeft er ook wel oren naar. Dus laten we kijken wie het eerste kan zijn. Nou ja, ik hou van dit soort competities. Dus de vorige sprekers gaven het ook al aan. Laat Zeeland dit winnen. Maar in alle grote industriële clusters hebben we deze electrolyzers nodig. Dus ik zou tegen alle clusters zeggen, zorg dat je opschiet met je plannen. Het glas in lood van de kerken in Westdorpen wordt opgeknapt. En dat was nodig, want het oude glas van de kerk brak en er kwamen stenen los. De jonge glazenier Anne Thomas voert de klus met de hand uit. We proberen zo weinig mogelijk kapot te maken natuurlijk. Want het origineel moet wel behouden worden, dat is wel belangrijk. Een deel van het oude glas wordt behouden. Het komt in een nieuwe setting. Plaatsen is misschien iets lastiger, vind ik zelf. Je moet zorgen dat de lijnen allemaal doorlopen en dat het niet breekt terwijl je het erin zet. Het glas kan er straks weer jaren tegenaan. Ze zeggen dat glas en lood in principe 100 jaar kan blijven bestaan. Dus. Lotte Corijn uit IJsendijken besloot ruim een jaar geleden de uitdaging aan te gaan met zichzelf. 50 kilo afvallen en dat is gelukt. Inmiddels heeft ze op social media een hele community opgebouwd met 30.000 volgers die ze inspireert. Ze kan zelf amper geloven dat dit haar nieuwe leven is. Dit was ik ongeveer eind 2019 en het is best wel raar om mezelf zo te zien, want ik kan me eigenlijk niet meer voorstellen dat ik er zo uitzag. Lotte was op haar 13e al onzeker over haar gewicht. Onnodig, want ze had een gezond lichaamsgewicht. Toch voelde ze zich dik. Er zijn echt zo vaak momenten geweest dat ik huilend onder de douche stond. En dan denk je, ja, weet je wat, nu is het gewoon klaar. Nu ga ik er gewoon wat aan doen. En ik wil mezelf nooit meer zo voelen. En dat was wel echt mijn motivatie om af te vallen. In eerste instantie deed ze dat op de verkeerde manier. Op haar dieptepunt gebruikte ze laxeerpillen en spuugde ze al haar eten weer uit. Daarna volgde een periode met heel veel eetbuien, waar Lotte geen controle over had. Ik ben er eigenlijk vrijwel van overtuigd dat ik een of andere eetstoornis heb. Want eten is ook gewoon een verslaving. En ik overat mezelf elke keer. Elke keer als ik wat at, het moest altijd gewoon zoveel zijn dat ik gewoon zo'n heel opgeblazen gevoel kreeg. Ik weet nog dat ik in Lanzarote was, want ik was reisleiding. En dat ik in een café stond en ik dacht, ja, dit wil ik gewoon niet meer. En als ik daar, ja, en ik wou daar gewoon heel graag iets aan veranderen. En ik raakte in gesprek met een vriendin die daar ook aan het werk was. En zij was heel veel afgevallen met 1-op-1 dieet. En ik dacht, weet je wat, als ik thuis kom, dan ga ik dat gewoon doen. En dan begin ik er gewoon aan. Ik was er gewoon echt klaar mee. Het dieet bestond vooral uit veel shakes en kleine porties, een hele verandering dus. Toch wist ze vol te houden, dankzij sociale media waarop ze alles deelde. Als ik dat openbaar ga maken, dat ik ga afvallen, dan weet heel mijn kring daarvan en dan kan ik niet meer terug. En als ik wel terug ga, dan weet iedereen dat het mislukt is. Dus was ook wel echt een beetje mijn stok achter de deur. Dat ik niet publiekelijk wou afgaan eigenlijk. Haar afvalverhaal trok de aandacht en inmiddels heeft ze ruim 28.000 volgers, van wie velen geïnteresseerd zijn in haar zelf ontworpen afvalplanner. Ze zit nu lekkerder in haar vel en ziet de toekomst rooskleurig in. Een jaar geleden was ik nog 50 kilo te zwaar en werkloos. En nu ben ik 50 kilo lichter. En is eigenlijk genoeg werk, zowel in loondienst als voor mezelf. En er komt nog meer, want Lotte blijft voorlopig actief op sociale media. Dat is zelfs deels haar werk geworden. Dus ga ik hier allemaal meenemen wat ik ga Een groep ouders ging 6 jaar geleden op zoek naar een huis voor hun kinderen met een verstandelijke beperking. Ze wilden zelf bepalen waar en hoe er voor hun kind werd gezorgd. En een grote instelling paste niet in hun plannen. Na een lange zoektocht vonden ze de ideale plek voor hun kinderen. Hij is 28, dus het is de jongste van de groep. Maar wij wonen dus in West-Vlaanderen en we hebben toch bewust gekozen voor Middelburg. Daar is hij naar het speciaal onderwijs gegaan. En ook zijn dagbesteding vond hij hier in Middelburg. En nou, nog een goed plekje om te wonen. Dat is eigenlijk, dan is het plaatje compleet, zeg maar. Onze dochter Sarah die komt hier te wonen. En deze locatie, aan deze kant, aan de achterkant van de woning. Een beetje een rustgevend voor haar. Onze dochter is bijna 30 jaar, maar is eigenlijk een kind van 3. En heeft niet zoveel prikkels nodig, dus vandaar dat zij aan de achterkant komt te wonen. Dus in deze enthousiaste groep. Wilbert die loopt minstens 1 keer op een dag met tasjes te sjouwen. En daar gaat een sleutel in, daar gaat een knuffel in, daar gaan boekjes in. Dan is hij aan het klaarzetten voor de verhuizing.
Dan gaat de hand in zijn broekzak, haalt die sleutels eruit. En dan zegt hij, ga naar mijn huis, je zoekt het maar uit. Hij is dol enthousiast en kan niet wachten. Ja, verslaggever Anke Tannihat, het is jouw reportage. Ja, het klinkt heel logisch, hè? Je hebt een kind met een verstandelijke beperking. Ja, dan wil je natuurlijk de beste plek, maar zo eenvoudig is het dus niet. Nee, als je een kind hebt met een verstandelijke beperking en die moet je uit huis plaatsen, dan ben je vaak binnen die reguliere zorg afhankelijk van waar de plek is. Je weet niet met wie je kind gaat wonen, hoe precies die zorg is. En soms heb je keus niet. En deze mensen wilden expliciet die keus zelf hebben. Nou ja, dat noemen ze dan een ouderinitiatief, maar er komt een heleboel bij kijken. Je moet ouders hebben die hetzelfde denken. Je moet een gemeente mee hebben. De omwonenden van een wijk, die moeten het ook omarmen. Je moet een bouwcoöperatie hebben die het wil gaan bouwen. Je moet een zorginstelling hebben die de zorg wil gaan verzorgen 24 uur per dag. Dat is een hele lange weg met een hele lange adem. Maar die hadden deze ouders. Onze kinderen die moeten een keer de deur uit. Wij worden ouder, dan kunnen we het ook niet meer. Maar waar ga je ze laten? En een reguliere instelling is eigenlijk geen optie, want je hebt geen keuze. Vrijheid in met wie gaan ze wonen en hoe gaat die zorg er een beetje uitzien. En dan kom je al gauw op het idee om dan toch maar iets gezamenlijks te doen. En dan ga je maar gewoon simpel met de boer op. We zijn in Middelburg begonnen, maar die hadden niet echt iets waarvan wij zeiden van daar worden we blij van. We zijn met Vlissingen in contact gekomen, die waren enthousiast. Die boden ons 3 mogelijkheden waarvan wij deze midden in de wijk de mooiste vonden. Eigenlijk een droomscenario. Het is natuurlijk geweldig dat ouders voor hun kinderen zoiets willen organiseren. En toen hebben we nagedacht waar er dan een mooie plek zou zijn. Bovendien hadden ze natuurlijk zelf ook wel ideeën. En dat bleek de Molenweg op Soeburg te zijn. Want daar stond nog een oude school en nog een gymzaal. En die stonden toch op de nominatie om te moeten verdwijnen. En 1 + 1 is 2. De grote instellingen gaan weer terug naar vroeger. We gaan alle woningen in Zeeland gaan sluiten. En we gaan terug naar clusteren in grote gebouwen met zo min mogelijk personeel. Maar dit initiatief, dat bewijst dan misschien toch ook wel het tegenovergestelde. Dat je in kleinschalige woonvormen het toch ook echt kunt realiseren. Maar daar moet ik bij zeggen, dat kan alleen goed komen als die ouders daar echt achter staan. En dat was wat ik wel proefde bij deze mensen. Ze gaan er ook echt voor. Ja, Anke, ouders die het zien en zeggen, ja, dit wil ik ook voor mijn kind, waar kunnen die terecht? Ja, dan komen steeds meer van dat soort initiatieven. En er is ook heel veel informatie te vinden op internet. Maar deze mensen hebben zelf een eigen website. En die heet stichtinggewoonwonen.nl. Daar staat het hele traject op. Maar ook alle problemen waar ze tegenaan zijn gelopen. Stichtinggewoonwonen.nl. Dankjewel, Anke Tannihat. Vooral aan de Zeeuwse kust begon de dag mistig. Landinwaarts was de zon al eerder te zien. En liep de temperatuur op tot zo'n 14 graden. Morgen dan is het helaas een ander verhaal. Regen en het wordt ook kouder. Maar tegen het weekend dan zien we de zon weer. En tot zover deze Zeeland Nu. Meer nieuws in Zeeland vindt u op onze site en op de Omroep Zeeland app. Nog een fijne woensdagavond en graag tot morgen.